Dit nieuwe single, het klinkt heel typisch René Schuurmans. Daar heb ik lang naar gezocht om een liedje te zoeken dat mensen echt... Ja, de herkenbaarheid van mijn liedjes die probeer ik wel elke keer naar buiten te brengen. Ik denk dat het met dit liedje heel goed gelukt is. Het klinkt gewoon heel makkelijk. Het is net dat het al bestaat. Maar het is hagelnieuw. En dat is de kracht van het liedje, denk ik. Midden in de zomer, heb je nog vakantieplannen? Nou, als het goed is, dan heb ik de jongste van mij beloofd. Dat we nog even naar een kennis van ons gaan. Die woont al 10 jaar in Spanje. En daar zijn we nog steeds niet geweest. Dus ik denk dat we daar even naartoe knorren van de zomer. Dat sowieso. En even verder eens kijken wel wat we doen. En als ik hier bezig met een nieuw album, want dat lijkt ook wel heel lang te duren. Ja, ik heb, het laatste album heb ik uitgebracht volgens mij, hoe lang is het nou al geleden? 2 jaar geleden volgens mij. Ik heb nou sinds de album 4 nieuwe tracks opgenomen. Avond van mijn leven, ken je wel. Ik ben nou eenmaal zo, is het waar, en dan die nieuwe, daar zijn er al 4. Dus ik hoop hier nog even gewoon door, tot ik er een stuk of 10 heb. En dan verzin ik er nog 1 of 2 bij en dan heb ik een album. Dus ja, daar moet je nog even op wachten dan. En hoe gaat die dan heten? Wat zou een leuke titel kunnen zijn? Maar we kunnen bij jullie een prijsvraag bij maken bij TV Oranje, toch? Nou, kom maar op met die vraag dan. Hoe moet het nieuwe album gaan heten van René Schuurmans? En wat kunnen mensen winnen? Een album. En een dvd'tje. Er ligt nog wel wat op de plank. Ja, we hebben nog spulletjes zat. Hey, tot slot, ja, je bent ook druk bezig met schrijven. Zijn er nog leuke nieuwe projecten waarmee je aan het schrijven bent? Ja, ik heb voor Jolington die Sinterklaas titelsong geschreven, voor die Sinterklaasfilm. Gordon heb ik geschreven toen de tijd. Ik had 2 dingetjes geschreven voor Ruudje Kot. Maar daar moeten we nog even aan werken. Ze heeft de tekst afgekeurd, dus moeten we even aan sleutelen. Maar ja, dat zijn toch allemaal leuke dingen.